doing all my drugs, yeah, I'm ballin' in the club like lil' mama in my eyesight. She go home with me tonight, we connect like Wi-Fi, yeah, on the table. Hallo iedereen, welkom bij een nieuwe video. Ik ga vandaag nog eens een ritje rijden met een Dax. Een beetje rondturen. Dus ik heb gisteravond 4 pinkertjes besteld. En een koppeling, hendeltje en een schakelpeuk. En ik heb ook een nieuwe benzinetank besteld, want deze is een 5,5 liter SkyTeam en dat is zo met 2 zijkantjes aan, om die dan nog eens aan het frame vast te maken. En bij een van die 2 is dat zo een beetje gescheurd. En daar, als ik dus mijn tank te vol doe, lekt mijn tank daar. En ze hebben dat, de vorige eigenaar heeft dat daar al een beetje proberen lijmen. Maar ja, het jammer is dat deze tank een tank is met zo'n sensor in. Dus je ziet, dat lampje gaat daar branden als je benzine bijna op is. Maar ja, het probleem is, dat kost 160 euro of zo, zo'n tank met voor zo'n sensor in. En dat was dan nog de goedkoopste dat je kon vinden. Dus ik heb er dan een gekocht zonder sensor, dus ja, ik ga dat niet meer zien. Hij is langs hier rijden, ik heb dat nog niet gedaan. Ja, dat loopt uit, oei. Hij staat nog een beetje koud. Er is ook zoiets dat altijd rammelt aan mijn Dax. Als ik zo iets hogere toeren maak, rammelt dat. Maar ik weet echt niet wat dat is. Ik heb zo al aan mijn spatbord gevoeld met mijn voet toen ik hogere toeren deed en zo. En dat ging niet weg. Dus ja, ik weet het eigenlijk echt niet goed. Dus kijk of ik kan jumpen. Oh, fuck. Ja, dat gaat. Ah. Die camion ambeteert mij. Hey, hier is de rijden. Ah ja, ik moet misschien ja een beetje normaler doen. Ik ga hier niet met een Cosmo toe, hè. Ja, dat is zo tof. Ah, ik weet waar dat we zijn nu. Ah ja, we zijn hier nog aan het bouwen. Oh ja, la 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 la. Ik denk dat mijn ketting is moet aanspannen. Eens kijken. Ja, een beetje. Het is iets te los. Oh, hier is nog een baantje. Ik ga daar eens in rijden. Dat heb ik nog niet gedaan.
kijken naar mijn moeder van mijn net, want hij backfired echt hard. En meestal is dat als die wil staan ofzo. Mijn handschoenen staan. Kijk, mijn handschoenen zijn verbonden als ik daar aankom. Dus waarom staat dat? Ik denk het niet eigenlijk. Eerlijk gezegd. Ah, oei, er komt gewoon reuk uit. Ja, mijn handschoen is een beetje verbrand. Ja, ik weet niet. I don't know. Want ik vind echt dat die uit keihard backfire. Ah kijk, die zit zelf los, man. Ah, fuck. Dat is niet goed, hè. Hier lijkt dat hij een beetje verrust is. Dus misschien ga ik die ook nog wel bestellen. Want als ik doe, die is echt hard. Allee, tegenover een andere bike is die echt heel hard. Ik ga nu even mijn gsm nemen. Ik ga mijn dingen doen. Ik ga mijn navigaties instellen voor tot bij mij thuis. Oké, het is 18 kilometertjes, 23 minuutjes rijden. Ik vind dat dat nog wel goed meevalt. Ik ga mijn gsm hier eens insteken. Maar voor deze gsm is dat eigenlijk niet echt ideaal. Normaal is dat gemaakt voor kleinere gsm's. Ah oei, ik heb het verkeerd. Godver. Zeg me dat dat zo spannend. Voilà. Dus ik heb dat dingetje daaraan gedaan. Dat je kunt ook zonder dat rubbertje doen. Maar met mijn vorige gsm, mijn andere brommer, heb ik gehad. Ik kreeg zo'n heel zware put en mijn gsm is daar uitgevallen, dus gewoon uit deze. Ja, als dat niet loskomt, is dat niks. Hangt dan nog vast met die rubber. Maar dus als daar van losgekomen en mijn gsm is gevallen en voor- en achterkant volledig gebarsten. Gans kapot. Maar ja, dat gebeurt zeker in het leven. Dus wel een beetje rechter zetten, hè. Oei. Ah ja, mijn contact, godver. Ik dacht al. Ja, ik ga mijn vijs van mijn uitlaat een beetje vaster zetten. Ja, ik denk dat ik hier moet opletten voor de flitspalen.
Oh, mijn helderheid is een beetje laag. Fuck. Ik heb eigenlijk echt geen idee waar ik nu ben. Vel is als zwalm. Dat kan wel. Man, de sukkel, man. Ik moet echt mijn uittijd vastzetten. Dat is niet goed voor mijn kuppen.
we gaan nog eens kijken hoe we deze kunnen voorbij steken.